Het is nu tijd voor Pep de auto. Toet de boot. En vroep vroep de helikopter in een van hun vrolijke avonturen. Zonnebrand. Het is een prachtige dag in Lenteland. Goedemorgen vogels. Goedemorgen schildpad. Goedemorgen eendjes. Kijk, daar is Pep de auto. Het is zo warm. Zelfs de bloemen hangen, denkt Pep. Vandaag is de warmste dag van het jaar. Goedemorgen, Vroep Vroep. Waar zijn al onze vriendjes? Roept Pep. Goedemorgen, Pep, zegt Vroep Vroep. Misschien verstoppen ze zich voor de hete zon. Pep begrijpt er niks van. Pep houdt van de zon. Wie heeft er zin om buiten te spelen? Vraagt Pep. De biggetjes willen wel buiten spelen. Naar binnen, zegt mevrouw Varken. Sorry, Pep. De zon is veel te heet voor mijn kleine biggetjes, legt mevrouw Varken uit. Moeder Varken heeft gelijk. Als de zon erg heet is, kan je je huid verbranden. Pep en Vroep Vroep hebben geen huid. Zij kunnen niet verbranden. Waar gaan deze biggetjes naartoe? Weten ze niet dat ze in de schaduw moeten blijven? Waar zijn je wollige haren gebleven? Vraagt Pep. We zijn geschoren, Pep. Zomers scheren we onze vacht lekker kort. Blaat Lolly het lammetje. Zie ik er mooi uit met kort haar? Mag jij nu buiten spelen, Lolly? Vraagt Pep. Niet nu, Pep. Het is te heet en ik wil niet dat Lolly haar huidje verbrandt, zegt mevrouw Schaap. Lolly moet in de schaduw wachten tot het koeler wordt. De schaduw onder de boom zorgt ervoor dat Lolly lekker koel blijft. Kijk, die stoute biggetjes zijn helemaal rood geworden. O jee, de zon is veel te heet. Snel, Toet. Snel, Pep, zegt Toet. Breng ze naar mevrouw Varken. Ze zijn heel erg verbrand. Jullie moesten van je moeder binnen blijven, zegt Pep. De biggetjes hadden spijt dat ze niet naar hun moeder geluisterd hadden. Pep en Vroep Vroep brachten de biggetjes terug naar de schuur. Eindelijk stonden de biggetjes in de schaduw. Kijk, Vroep Vroep maakt wind. Door de koele wind voelen de kleine biggetjes zich al veel beter. Bedankt dat jullie ze uit die hete zon gehaald hebben, Pep en Vroep Vroep. Zegt mevrouw Varken. Deze biggetjes hebben hun lesje wel geleerd. Ga dus niet in de hete zon en zet zomers altijd een hoed op. Veel plezier allemaal. Tot ziens, Pep. Tot ziens, Toet. Dag, Vroep Vroep. Tot de volgende keer.